Dit was de NS van de jaren 60. Blauwe locomotieven, groene treinstellen en blauwe rijtuigen. Het kanariegeel met grijs moest nog zijn intrede doen. De rijtuigen Plan D en K, herkenbaar aan de ronde kopeinden, dateerden van de jaren 50. Ze blonken niet uit in comfort en waren voor het internationale verkeer ontoereikend geworden. In wezen gold hetzelfde voor de rechthoekige Plan E-rijtuigen van 1954. Deze waren nog tot 1990 te zien. Diverse series materieel waren aan de vooravond van 1980 dringend aan vervanging toe. Het Plan N-rijtuig achter de 1123 is relatief nieuw. Maar van het bagagerijtuig halverwege de trein zag het eerste exemplaar al in 1932 het licht. Het Spoorwegmuseum stond vol. Veel materieel dat we tijdens dit programma nog in actieve dienst bewonderen, is dankzij particulieren bewaard gebleven. Utrecht.